zijn. Wavy. Yes, big, yes. Ik is big, ten me zet, pushy bitch, kom hier, ra. Big direct, big direct. Asal masai di bodies dorpan yo te ja. Je bitch money play die ons het guns, dit is safe. Nou sick versus week, met my efos once. Kom ek onder, kom uit met plat. Doen een mission soos een GTA, maak dan altijd kan. Maak het altijd kan. Blow my grind, zeg maar wat zie, ik ga nog altijd aan. Ik ga nog altijd aan. Als green flik voor jou, ik doe het met tong. En ik weet tegen al blow, Wavy, en die is die bij mij. Hallo, weet je wat ik in staat in? Kom soos een storm die, moet niet op mij kon slapen. Kon nou met die tough en flows, dan zijn ik kan niet. Ik is big, ten me zet, pushy bitch, kom hier, ra. Big direct,